Welkom bij de Voluit Leven podcast. Mijn naam is Marielle van der Werf, trotse eigenaar van het mooie bedrijf Zienswijs, waarin ik klanten begeleid naar een licht en een ontspannen leven. Het is mijn doel om vrouwen zoals jij te helpen om voluit van het leven te genieten. Energiek, ontspannen en zelfverzekerd. Zie deze podcast als een boost voor je persoonlijke ontwikkeling. Laat je inspireren om bewust en positief in het leven te staan, te leven vanuit flow, vrij van angst en onzekerheid. Wil jij je gevoeligheid als kracht ervaren en je eigen processen begrijpen? Wil je weten hoe je lichtheid bereikt in je dagelijks leven en sta je open voor verandering en groei? Dan ben je hier op het juiste adres. Ik heb weer zin in een nieuwe podcast en ik hoop dat jij er ook klaar voor bent. Stel je voor, je vriendin heeft hulp nodig en jij staat volledig voor haar klaar. Je luistert, je steunt haar en helpt haar waar mogelijk. En je vriendin is natuurlijk heel blij met je. Maar een paar maanden later zit jij in een dip en je belt je vriendin. En dan gaat het heel anders. Ze houdt het gesprek kort, neemt nauwelijks de tijd om naar je te luisteren en is te druk met haar eigen leven. Dat doet pijn, dat hakt erin. Je voelt je in de steek gelaten en niet serieus genomen. Jij was er zo voor haar en nu je haar nodig hebt, geeft ze niet thuis. Situaties als deze kunnen je behoorlijk onderuit halen. Het doet pijn, het doet iets met je zelfvertrouwen, het geeft frustratie en het kost je gewoon heel veel energie. Je teleurstelling is onwijs groot. Hoe ga je daarmee om? Hoe ga je om met verwachtingen en teleurstellingen? In deze podcast vertel ik je er veel meer over. Ik heb het geluk dat ik een paar hele fijne en goede vriendinnen heb. We hebben het aantal dezelfde waarden, we gaan de diepte in met gesprekken en we accepteren elkaar zowel in onze talenten als onder onze minder mooie kanten. En omdat we elkaar heel goed kennen, hebben we ook reële verwachtingen ten aanzien van elkaar. Maar ook ik heb mensen losgelaten en ik heb diepe teleurstelling gevoeld. Ik ben echt soms heel erg dagen van slag geweest, omdat ik verwachtingen had waar niet aan voldaan werd. Of omdat ik iemand heel erg vertrouwde die mijn vertrouwen niet waard waren. Vriendschappen uiteindelijk tussen aanhalingstekens die niet oprecht en onvoorwaardelijk bleken te zijn. Of mensen die alleen maar kwamen halen en als ik zelf over niet lekker in mijn vel zat en ik begon te praten, dan luisterden ze niet. Ik ken de pijn van het hopen en niet ontvangen. En ik weet hoe frustrerend het ook op de werkvloer kan zijn als jij steeds de dingen oppakt en oplost voor de ander en dit niet terugkrijgt. Ik ken het allemaal. Maar door mezelf te veranderen, door zelf anders te gaan denken en te voelen, heb ik ook een ander resultaat gekregen. Vriendschappen en collegialiteit is lang niet altijd makkelijk. Vriendschappen zijn niet makkelijk om te onderhouden en ook zijn ze niet altijd wat ze lijken. Want de situatie die ik als voorbeeld schetste komt helaas vooral veel voor bij hooggevoelige mensen. Je geeft jezelf volledig, je weet precies wat de ander nodig heeft, je biedt van alles aan, je voelt, maar het is niet wederzijds. Jij wil diepgang, maar de ander houdt het oppervlakkig. En hoe komt het dan toch dat je je dan zo teleurgesteld voelt, verraden zelfs. Je raakt misschien wel verbitterd en je trekt jezelf terug. En niet alleen met vriendschappen komt dit dus voor, maar ook op de werkvloer kan het gebeuren dat je je niet serieus genomen voelt. Dat je het gevoel krijgt dat je een vreemde eend in de bijt bent, er alleen voor staat, je wordt niet begrepen en je kan zelfs het gevoel hebben dat er van je geprofiteerd wordt. En dat voelt als een messteek. Wie weet heb je wel zo vaak zo'n teleurstelling gevoeld dat je je hart hebt afgesloten. En dat kan ik me zo goed voorstellen, dat begrijp ik. En toch doe je jezelf daarmee zo tekort. Want mensen hebben mensen nodig. Jij hebt mensen nodig, jij hebt liefde nodig. Jij hebt iemand nodig waarbij je je verhaal kwijt kunt, waar je mee kunt lachen, waar je mee kunt huilen. En als jij je terugtrekt en in eenzaamheid gaat leven, leef je je leven niet meer voluit. En het hoeft ook niet, want de sleutel ligt bij jou.
De sleutel ligt bij jou. Jij kan zelf een hoop doen om toch voluit te kunnen genieten, ook met anderen. Je kunt de juiste mensen naar je toe trekken en je kunt ook voorkomen dat je steeds teleurgesteld raakt zonder dat je je hart afsluit. Spannend, dat weet ik, maar het kan je ook zoveel geven. En daarom geef ik je in deze podcast wat handvatten. Om te begrijpen wat er gebeurt, is het van belang om eerst even te kijken naar je eigenschappen. Want jij hebt eigenschappen die heel veel andere mensen niet hebben. En ik noem er een aantal op. Door je gevoeligheid stem je gemakkelijk af op de ander en voel je intuïtief aan wat de ander nodig heeft. Je hebt er al snel last van als er een negatieve of verdrietige stemming heerst, dus vind je het fijn als mensen in jouw omgeving zich goed voelen en dat de sfeer ontspannen is. En bovendien geeft het jou ook een fijn gevoel als anderen je aardig vinden en je ertoe doet als je waarde hebt. Dus als iemand iets nodig heeft en iets gedaan moet worden, dan sta je klaar. Je denkt diep na over dingen en je wilt meer dan over koetjes en kalfjes praten. Je wil echt iets wezenlijks bijdragen en je zet je voor de volle 100% in. En deze mooie talenten zijn zo met jou verweven dat je er automatisch naar handelt. Je bereidheid om te helpen is groot, maar de valkuil om jezelf dan compleet weg te cijferen is ook heel erg aanwezig. En omdat je jouw eigenschappen zo gewoon vindt, zo vanzelfsprekend vindt, ga je ervan uit dat een ander dezelfde eigenschappen heeft. Dat de ander ook rekening met jou houdt, jou wil steunen en naar jou wil luisteren. Je verwacht eigenlijk dat je terugkrijgt wat je geeft en dat je vriend, vriendin of collega jou net zo aanvoelt. En dat is dus niet zo. Heel veel mensen hebben niet hetzelfde invoelend vermogen als jij. En ze hebben heel andere eigenschappen. Zo zijn heel veel mensen helemaal niet met jou bezig, maar met zichzelf. Ze denken en voelen anders dan dat jij doet. Ze hechten op een andere manier waarde aan contact. Ze hebben op een andere manier een beeld van vriendschap. En als je bij andere mensen die heel anders denken de verwachting hebt dat ze gaan handelen zoals jij of zoals ik, dan raak je teleurgesteld. Daarom is het beter om je op jezelf te richten in plaats van op de ander. Niet de verwachting en kans van slagen bij de ander neer te leggen, maar focussen op wat jij kunt doen en wat jij vanuit je hart wil doen om het gevoel van teleurstelling en afwijzing te voorkomen. En hier volgen een aantal tips om ook de juiste mensen naar je toe te trekken. Want dat is ook mogelijk. Er zijn echt mensen om jou heen die aansluiten, die in wezen op jou lijken, die dezelfde kernkwaliteiten hebben en ook in dezelfde energiefrequentie zitten. Begint ermee, ga staan voor wie je bent en laat jezelf zien. Spreek uit dat je hooggevoelig bent en graag over wezenlijke dingen praat. Ben je spiritueel, vertel erover. Ook al zullen misschien ook mensen om je heen je raar vinden of vreemd of soft of zweverig. Voor anderen zul je des te aantrekkelijker worden en misschien zelfs een voorbeeld. Want stel je voor dat er mensen in jouw omgeving zijn die zich niet durven laten zien omdat ze ook bang zijn dat ze raar gevonden worden. Dan kan het een verademing zijn om jou te ontmoeten. Wees vriendelijk en straal vertrouwen uit. Energie trekt energie aan. En gun jezelf een vriendin, collega, partner die jou daarin respecteert en waardeert. Want jezelf goed genoeg vinden om een hartsvriendin of prins op het witte paard te treffen, is ook gaan staan voor wie je bent. Mijn tweede tip. Focus op waarom en wat jij wil geven, zonder dat te verwachten dat de ander jou hetzelfde teruggeeft. Als jij vanuit je hart iets graag doet, zonder dat het van je wordt verlangd, doe het dan. Recent zei iemand tegen mij dat ze genoot van het verwennen van mensen, maar dat ze er misschien maar mee moest stoppen omdat anderen het niet deden. En ik vroeg haar, maar wat doet het met je? Wat is de reden dat je het doet, dat je anderen verwendt met lekkers of met aandacht? Toen zei ze, ja, maar ik vind het zo fijn om te doen, het past zo bij mij. Het geeft me een goed gevoel als ik zie dat de ander er blij mee is. En dat is de reden om het dan te doen.
Niet omdat het van je verwacht wordt, maar omdat het jezelf gelukkig maakt. En dat is de focus die ik bedoel. Dus in het contact met anderen, kijk niet wat je terug wil van een ander, maar de reden waarom je wil geven. Want je hebt geen invloed op wat je terugkrijgt van de ander. Dus als je de ander, de focus bij de ander legt, dan geef je als het ware de ander de regie over jouw gemoedstoestand. En dat is niet handig. Tip 3. Als je merkt dat een ander wel heel veel verwachtingen van jou heeft en veel vraagt, maar niets teruggeeft, dan is die relatie niet gelijkwaardig. En dan is het slim om je af te vragen of je wilt blijven geven. Vooral op het werk kunnen dit soort situaties ontstaan. Jij bent degene die werk overneemt, invat als een ander ziek is, van alles en nog wat regelt. Maar richt je dan hier ook bij op jezelf. Als je het zelf fijn vindt, het geeft je een goed gevoel en je wilt het blijven doen, blijf het dan zeker doen. Maar als het een verwachting is van de ander en het voelt voor jou niet fijn, je wilt het niet, stop er dan mee. Voel waar jouw grens ligt. Heel veel dingen zijn niet jouw probleem, al worden ze dan wel bij jou neergelegd. Geef het probleem terug aan de ander alsof het een pakketje is dat niet van jou is en dat je het niet aanneemt. Bedenk voor je ja zegt of het wel jouw verantwoordelijkheid is. En als je ja wil zeggen, sta dan vooraf bij stil wat de consequenties zijn als je ja zegt. En zeg gerust, ik denk erover. Dan geef je jezelf wat langer de tijd om jezelf af te vragen of je dat wel allemaal wil doen. Ook in een relatie. Mijn vierde tip. Een ander kan jou veel minder raken als jij het niet toelaat. Want er is een verschil tussen gekwetst worden en je gekwetst voelen. Als een ander jou moedwillig of opzettelijk pijn doet, je aanspreekt op jouw zijn, dan kun je je daartegen niet wapenen. Dan kwetst die ander jou. Dan doet de ander jou, die raakt je in je hart, want in je wezen, in je ziel eigenlijk. En dan is het echt heel fout van de ander. Maar als een ander jou feedback geeft op wat je doet, als iemand bijvoorbeeld zegt van ik vind dat je nogal vaag praat, ik begrijp je niet, dan is dat geen kwetsende opmerking. Als iemand tegen je zegt, wat ben jij soft zeg, dan kan die je raken. Hè? Want dan gaat het over hoe je bent. Maar wat je doet, er is een heel groot verschil of het gaat over wat je doet en waar je feedback op krijgt, ook al is het kritisch, of over wie je bent. Merk je dat je er moeite mee hebt, ook al is het niet kwetsend bedoeld, kijk dan wat het bij jou teweeg brengt, wat er bij jou speelt. Want dan zegt het niet zozeer iets over de ander, maar vooral iets over jezelf. En dan kom je bij de laatste tip die ik je geef. Als je je heel vaak teleurgesteld voelt, dan is de kans groot dat jij op dieper gelegen niveau iets op te lossen hebt. Ik geef een voorbeeld van mezelf. In het verleden kon ik me heel erg gekwetst voelen en dan zei ik, je kwetst me, want je vindt me niet belangrijk als mijn partner na het werk bleef hangen met zijn collega's. Hij vindt me niet belangrijk en je doet maar en je walst over me heen en ik doe er zeker niet toe. Ik kon dan echt verdrietig zijn en me gekwetst voelen. Het had echter, die teleurstelling en die pijn had helemaal niets te maken met mijn partner. Maar het raakte een oude wond van mij. Omdat ik me vroeger niet gezien en niet gehoord voelde. Ik voelde me vroeger niet serieus genomen in een hoop situaties. En daar is er een helingsproces geweest. Daar ben ik mee aan de slag geweest. En door dat op te lossen kon ik ook anders omgaan met de situatie. En heb ik er nu helemaal geen moeite meer mee als mijn partner wat langer blijft hangen. En ook de frustratie die ik op mijn werk voelde, omdat ik voor mijn gevoel veel meer dan deed dan ik hoefde te doen, of dat ergens geen gehoor aangegeven werd, of dat een andere collega van mij heel op tijd naar huis ging, makkelijk nee zei, lak had aan wat anderen van haar vonden en haar grens makkelijk aangaf. Daaronder lag gewoon een stukje jaloezie, omdat ik dat in wezen ook heel graag wilde kunnen. Dus het zei meer over mij als over de ander. En tot slot, wat je ook doet, waar je ook voor kiest,
Laat je hart spreken en voel wat jij nodig hebt, wat jij verlangt, wat jij wil geven. En handel daarna. Neem geen genoegen met minder. Ik hoop dat deze podcast je verder helpt op je pad en dat je er iets aan hebt. Wil je meer weten of heb je een vraag en opmerking? Mail dan naar marian@zienswijs.nl. Dankjewel voor het luisteren en wie weet tot de volgende Voluit Leven podcast.